Hey, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe Fit Addicts video. Vandaag ga ik je proberen te motiveren en je te helpen bij jouw fitnessdoelen. We weten allemaal dat motivatie niet uit de lucht komt vallen en dat we soms allemaal eventjes een extra duwtje in de rug nodig hebben en wat extra motivatie kunnen gebruiken om onze fitnessdoelen te realiseren. Ik heb een aantal tips voor je die heel erg makkelijk zijn toe te passen en waar ik zelf ook heel erg veel aan heb gehad. Want zoals je misschien weet ben ik 30 kilo afgevallen op eigen kracht binnen 1,5 jaar en daar ben ik nog steeds heel erg trots op. En in die tijd en de tijd daarna ook heb ik heel veel dingen geleerd. En weet ik gewoon uit ervaring wat mij heeft geholpen qua motivatie en wat ervoor heeft gezorgd dat ik altijd kon doorgaan. Dus ik ga je niet verder boren met deze intro. Ik ga nu gelijk beginnen met alle tips. En ik zou zeggen, laten we beginnen. Tip nummer 1. Wat onwijs belangrijk is, is om een realistische doelstelling te zetten. En wat ik daarmee bedoel, is dat je heel erg goed bij jezelf denkt, wat is voor mij haalbaar op dit moment? Als jij bijvoorbeeld zoiets hebt van, nou, ik wil voor de zomer, dat was mijn hoofddoel, toen ik 30 kilo wil afvallen, had ik als hoofddoel gepakt, nou, ik wil voor de zomer ongeveer wel 10 kilo kwijt zijn, want dan denk ik dat ik er al een stuk beter uitzie en dat ik me dan sowieso voor de zomer al wat fijner ga voelen. Dat was mijn hoofddoel en dat was, nou, ik had genoeg tijd, het was een half jaar, 6 maanden, om dat gewicht kwijt te raken. Maar om nou niet in één keer te gaan denken, oh, ik moet die 10 kilo kwijtraken, heeft het mij heel erg geholpen om alles in kleine stapjes op te delen. Dus ik had die 10 kilo had ongeveer verdeeld per maand. En als ik ongeveer per maand 2 kilo zou afvallen of 2,5 kilo, dan zou dat mij heel erg snel bij mijn doelstelling brengen. Ik probeer dan ook gewoon niet te focussen op die 10 kilo die ik dan af wil hebben. Maar gewoon puur van, nou, als ik deze maand dus die 2 of 2,5 kilo afval, zou dat echt super top zijn. Ik ben heel erg voorstander van het creëren van een gezonde leefstijl. Dus geen dieet of gek afslankpatroon wat je in één keer doet kelderen naar een bepaald gewicht, maar waardoor het er ook zo weer bij opkomt. Dat schiet voor mij persoonlijk niet erg op. Als jij dat wil doen, moet je dat doen. Maar ik heb daar zelf niet zo'n hele goede ervaringen mee. Het is me dus ook pas gelukt, het afvallen, toen ik echt voor mezelf bewust ging kiezen van joh, ik maak er gewoon een gezonde leefstijl van. Dus doelen, realistische doelen opstellen en dan verdelen in korte stapjes, zodat het voor jezelf behapbaarder wordt en meer als een haalbaar doel voelt. Want het kan heel erg groot klinken, 10 kilo is niet niks. Ook creëer je daarbij voor jezelf, stel dat je het iedere maand haalt, creëer bij jezelf gewoon een soort overwinningsgevoel. Omdat je denkt van, yes, het is me gewoon weer gelukt. Deze maand heb ik gewoon weer die 2 kilo afgevallen. En als het meer is, is het altijd fijn. Weet je, je weet uiteindelijk nooit hoe je lichaam gaat reageren. En daarom is het ook gewoon belangrijk om voor jezelf kleine behapbare stapjes te maken. Tip nummer 2. Wat mij heel erg heeft geholpen, wederom, ik ga het helemaal op basis van hoe wat mij heeft geholpen, is om het niet helemaal in je eentje te doen. Afvallen is zwaar. Het kan enorm zwaar worden en mentaal vooral. Wat ik hier wil zeggen is dat het fijner is als je steun hebt van iemand die met jou in hetzelfde schuitje zit of die jou kan helpen. Doe het daarom samen. Waar ik heel veel steun aan heb gehad is dat mijn vriend fitnessinstructeur is geweest. En hij kon mij dus heel veel tips en adviezen geven over hoe ik het beste kon aanpakken en wat ik het beste kon doen. En hij zorgde er gewoon heel erg voor dat ik gemotiveerd bleef en dat ik gewoon door bleef gaan ongeacht hoe het ging. Ik moet zeggen dat ik het grootste gedeelte qua... Jongens, ik probeer een video op te nemen. Het grootste gedeelte van voeding en dergelijke heb ik wel zelf uitgezocht. Omdat dat gewoon heel erg belangrijk is om zelf te doen. Want andere mensen kunnen wel tegen je zeggen, eet iedere ochtend havermout. Maar als je havermout niet lekker vindt, dan moet je dat niet gaan doen. Want dat is niet vol te houden. Dus je moet zelf heel erg op ontdekking gaan en heel veel dingen uitproberen. Maar het is fijner om het samen met iemand te doen die vergelijkbare doelstellingen heeft. Zodat je elkaar kunt helpen, kunt motiveren. Als de een geen zin heeft om naar de sportschool te gaan, zegt de ander, joh, we gaan gewoon, we moeten gaan, we hebben een doel. En dat sparkt dan bij die andere ook weer zo van, ja, je hebt gelijk, weet je, we zouden dit samen doen, we gaan. Regen, geen regen, sneeuw of geen sneeuw, koud of niet, gaan, je hebt een doel. En ik denk dat als je het samen doet, dat je al, ja, dat je gewoon heel eind kunt komen omdat je steun hebt aan elkaar. Dan tip nummer 3. Het kan soms moeilijk zijn om het maken van progressie
leuk te houden. Want de ene dag kan je zomaar een paar kilo zwaarder zijn dan de andere dag. En dat heeft alles te maken met vocht en zout. En ja, dat is gewoon heel erg lastig. En ik kan me voorstellen dat je soms gewoon uit je bed stapt en denkt van oké, vandaag weer een dag, ik ga op de weegschaal staan. En je ziet in één keer dat gewicht wat omhoog is geschoten, terwijl je zo goed bezig bent en dat zelf ook weet. Dat je gewoon eventjes de motivatie verliest en gewoon niet meer weet hoe je verder moet gaan. Dan is het heel goed om je progressie op een bepaalde manier bij te houden, zodat het jezelf motiveert. Wat ik altijd deed is motivational quotes lezen sowieso. En die ook ophangen in het huis. En vooral op plekken waar je zelf vaak komt. Denk aan spiegel voordat je 's ochtends weggaat. In de spiegel bij de badkamer waar je je tanden poetst. Wat je iedere ochtend ziet. De muur tegenover je bed als je 's ochtends wakker wordt. Dat soort dingen. Weet je, zodat je continu aan herinnerd wordt. Als je wakker wordt, je hebt het doel. Daar hangt je hele progressie. Ik kan niet tegen als je rondloopt, als ik een video opneem. Dus blijf stilzitten, UB. Je kunt ervoor kiezen om dus briefjes op te hangen. Bijvoorbeeld in leuke kleurtjes. Dat deed ik zelfs op mijn koelkast. Ik woonde toen nog op kamers, dus ik had een koelkast op mijn kamer. En dat was het eerste ook wat ik zag als ik wakker werd. En ja, daar schreef ik dan ook mijn progressie op als ik progressie had gemaakt. En zo kon ik mezelf helpen herinneren van joh, dit is het doel. Dit gaat er gebeuren. Ik moet on track blijven. En met die motivational quotes die je door het huis kan hangen, blijf je gemotiveerd. En door steeds herinnerd te worden aan je progressie, blijf je gewoon scherp. En denk je van jongens, ik ga er gewoon vandaag ook weer hartstikke hard voor. Dan gaan we over naar tip 4. Oh my god. Oké. Tip 4 is niet het openmaken van een blikje fris. Tip 4 is iets anders. Hou op! Les, ik moet ze filmen. Tip 4. Schrijf je in voor een event. Als je iets hebt om naartoe te werken, een bepaald doel of een bepaald event, dan kan je jezelf meer gemotiveerd houden. Stel dat je graag mee wil doen aan een hardloopwedstrijd. Stel dat je graag mee wil doen aan een obstacle run of aan een bootcamp of iets anders. Ga er gewoon helemaal voor en zet dat als jouw hoofddoel. Op zo'n manier weet je waar je voor moet trainen. Dus je traint voor bijvoorbeeld een obstacle run. Omdat je nu bijvoorbeeld niet comfortable voelt. Of omdat je nu bijvoorbeeld niet fijn voelt om daar mee te doen. Omdat je te veel overgewicht hebt. Omdat je je gewoon niet fit voelt. Dan heb je echt iets om naartoe te werken. En denk je van joh, ik wil zo graag daar aan meedoen. Het lijkt me zo gaaf. Er wordt gewoon tijd dat je dat gewoon gaat doen. Je gaat je gewoon inschrijven. Je hangt het desnoods boven bij die briefjes, bij die motivational quotes. Dat dat jouw doel is. En dat de kerst op de taart wordt voor als jij bent afgevallen. Of als je je gezonde levensstijl te pakken hebt. Je kunt er natuurlijk ook aan denken om een fotoshoot te plannen. Dus bijvoorbeeld over een jaar vanaf nu. Waar wil je dan zijn? Wat zijn jouw doelen? Plan dan een fotoshoot bijvoorbeeld met een bekende of iemand anders. En zeg hou me daar echt aan. Dan heb ik mijn droomlichaam en ik ga het realiseren. Zie het als een soort stok achter de deur. Dit soort doelen kunnen jou echt heel erg gemotiveerd houden. Omdat je bijvoorbeeld heel erg graag wil slagen op zo'n event. Stel dat je bijvoorbeeld een hardloopwedstrijd wil gaan doen of een bootcamp. Je wil fit zijn, je wil mee kunnen komen met de rest of met de groep. En ja, dat kan gewoon een hele mooie doelstelling zijn om je gemotiveerd te houden. Tip nummer 5. Visualiseer je doelstelling. Wat ik hiermee probeer te zeggen is dat het heel erg helpt om te zien waar je naartoe werkt. Dus stel je hebt een doel in je hoofd. Laten we even mij als voorbeeld nemen. Ik had als doel in mijn hoofd om 10 kilo te verliezen. En wat ik vervolgens ging doen is op internet plaatjes opzoeken van wat mijn ideale lichaam zou zijn en hoe ik er graag uit zou willen zien. Vergeet niet dat het ontzettend belangrijk is om hierbij ook in de gaten te houden wat jouw lichaamstype is. Ik heb hier laatst een artikel over geschreven en daarin leg ik uit dat je niet ieder lichaam, ieder ideaalbeeld zeg maar, wat jij in je hoofd hebt voor perfecte lichaam, wat jij dan perfect vindt, zeg maar, dat het niet allemaal haalbaar is. Dit kan komen door de verschillende lichaamstypen. Je hebt die verschillende lichaamstypen en iedereen heeft een hele andere bouw, waardoor de een bijvoorbeeld zo'n smalle waist kan hebben en de andere zo'n groot bovenlichaam. Ja, dat is gewoon heel erg genetisch, is het ook heel erg bepaald van wat er haalbaar is voor jouw lichaam. Dus zoek dat eerst eventjes uit. Ik zal hiervoor ook even een link in de description zetten, zodat je daar ook eventjes naar kan kijken als je wil. En ja, dan kun je weer terugkomen en dan gaan we verder met de tips. Dus zet deze video maar even op pauze als je eerst het artikel wil lezen. Als je je doelstelling gaat visualiseren, bedoel ik hiermee dat je een groot moodboard gaat maken en in tijdschriften of online allemaal dingen gaat zoeken wat jou gemotiveerd kan houden.
Wil jij bijvoorbeeld een lichaam zoals dat van Beyoncé? Je hebt bijvoorbeeld dezelfde bouw. Nou, hang haar op. Hang haar op, dat klinkt heel slecht. Knip het uit of zoek een plaatje van haar op. En knip het uit en plak het op je visualisatiebord, oftewel je moodboard. Een moodboard kan heel erg motiverend werken, omdat je dan allemaal plaatjes erop hebt gezet van wat jou motiveert, waar je heen wilt, wat je doelen zijn. En dit is ook heel leuk om voor het nieuwe jaar 2018 te doen. Om daar gewoon al je doelen op te zetten en ook weer op een plek neer te zetten waar je het dagelijks ziet. Waar je dus echt niet omheen kan 's ochtends als je wakker wordt. En zet bijvoorbeeld als je wakker wordt en je hebt bijvoorbeeld een kast er tegenover en dan een muur. Maak die muur helemaal vrij en zorg ervoor dat je daar gewoon al je dingen neerhangt wat jou motiveert. Want stel je wordt wakker, dat is het eerste wat je ziet. Nou, hoe gemotiveerd kan je opstaan? Ik bedoel, je wordt continu aan herinnerd wat jouw doelstelling is. En er gaat geen dag voorbij dat je niet met motivatie opstaat. Ja, en dan vraag je je misschien af, hoe moet ik dan zo'n moodboard maken? Het is niet heel moeilijk. Je kan tijdschriften gebruiken, het internet en dan sites zoals Tumblr of WeHearted. En dan kun je bijvoorbeeld gewoon iets intypen wat je graag op je moodboard wil hebben. En dan die plaatje uitprinten en dan op een leuk bord plakken. Je kan ervoor kiezen om dit met magneetjes te doen of met plakband of als een soort prikbord. Dan kun je natuurlijk ook steeds dingen blijven toevoegen en weghalen. Dus net wat je leuk vindt. Maar dat kan heel erg motiverend werken. Wat ik ook heel vaak deed was de achtergrond van mijn telefoon veranderen. Dus met een body goal of een motiverende quote. Of iets wat ik zou willen bereiken. Zodat ik er continu aan herinnerd word. Wat ik ook heel vaak deed als ik bijvoorbeeld echt geen motivatie meer had. Was om gewoon het internet op te gaan. En dan juist motivatieplaatjes op te zoeken van mijn body goal. Zodat ik denk van ja, weet je, dat is gewoon wat ik wil. En ook op zwakkere momenten werkt dit voor mij echt heel goed. Als ik bijvoorbeeld zoiets had van shit, ik heb zin in chocola en ik kon mezelf nog net bedwingen, weet je wel, dan ging ik gewoon gezonde plaatjes kijken of kijk een gezonde docu op Netflix. Er staan dingen over CrossFit en mensen die aan het sporten zijn, weet je. Als je dat allemaal ziet, vergeet het maar, die chocolade ga jij niet eten. En dit heeft ook allemaal te maken met visualiseren. Je ziet iets en dat houdt je vervolgens gewoon gemotiveerd. Doordat je denkt van ja, dat is gewoon mijn goal. En dat is waar ik heen wil. En ik ga nu niet iets doen waar ik later spijt van krijg. En het ruïneren. Mocht je wat meer tips willen over eetbuien en emotie eten. Daar heb ik ook een artikel over. Die staat ook een link in de description. Dus mocht je dat even willen checken, dan kun je daarheen. Dan zijn we aangekomen bij tip 6. Tip 6 heeft alles te maken met positiviteit. Nou, het is natuurlijk niet altijd mogelijk om altijd maar 24/7 positief te blijven. Maar je kan er wel heel bewust voor kiezen. Jouw leven vormt zich naar hoe jij reageert op bepaalde omstandigheden. Dus gebeurt er bijvoorbeeld iets van, nou, het gaat regenen buiten en jij moet eigenlijk nog naar de sportschool. Ga je dan niet omdat het regent? Nee, tuurlijk ga je wel. Dat zijn bewuste keuzes die je maakt. En je kan erin gaan met positiviteit. Van joh, ik ga gewoon in mijn gewone kleren naar de sportschool. Ik fiets eventjes, het wordt nat geregend. Maar ja, als ik in de sportschool ben, kan ik gelukkig wel mijn schone frisse kleren aantrekken. En dan even lekker mijn workout nog doen. Wat me weer heel veel positieve energie geeft. En waardoor ik me weer top over mezelf voel. Of ga je binnen zitten en een beetje naar buiten kijken van nou, het regent wel heel hard. Blij dat ik daar niet in zit. Ja, maar je hebt je workout niet gedaan. Dat zijn bewuste keuzes die je maakt. En positiviteit heeft daar alles mee te maken. Omdat je met positiviteit gewoon veel meer kunt bereiken gewoon. Je kan natuurlijk niet alleen maar positieve momenten ervaren. Want hoe weet je nou of iets positief is. Of een workout goed is gegaan. Als je nooit een slechte hebt gehad. Dat balanceert elkaar uit. Een positieve mindset kan je bij jezelf trainen en ontwikkelen. Het komt ook als je meer gaat trainen. Krijg je ook steeds meer die positieve mindset. Omdat je voor jezelf met trainen ook doelstellingen zet. Bijvoorbeeld je wil naar een 60 kilo deadlift toewerken. Ik zeg maar iets. Op een gegeven moment word je sterker en sterker en sterker. Als je al die workouts consistent blijft doen. Vervolgens op een dag haal je die 60 kilo deadlift. Hoe ga jij je dan voelen? Je voelt je zo super goed over jezelf. En dan groei je in zelfvertrouwen en positiviteit. En je gaat ook tegen de dingen in het leven, dat wat helemaal niet met fitness te maken heeft, ga je ook heel anders tegenaan kijken. Je hele mindset wordt gewoon geshift. Dus wordt meer in een positieve vorm gegoten. Je kan het dus heel erg bij jezelf trainen en dat kan je bewust doen. Ook helpt het heel erg om niet te veel vast te houden aan kleine dingen. Stel dat er een keer iets misgaat tijdens je workout. Of je voelt je in één keer ongemakkelijk.
Nou ja, weet je, probeer dan niet de hele tijd daarover in te gaan zitten. Want wat er vervolgens kan gebeuren, is dat dit helemaal doortrekt in de rest van jouw dag. Stel je traint 's ochtends en je workout gaat niet goed. En je gaat de hele tijd denken, ja, had ik die workout nou maar beter gedaan. Je kan het niet meer veranderen. It's out of your hands, weet je. Laat het gewoon gaan. Denk gewoon, joh, deze workout was eventjes piep. De volgende workout ga ik gewoon wel weer knallen. Want ik weet nu hoe een slechte workout voelt. Dit wil ik niet weer. Zorg dus voor dat je goed blijft eten. Dat je genoeg blijft drinken. Dat je je supplementen neemt als je die neemt. En op zo'n manier hou je jezelf positief. En ook als je bijvoorbeeld geen progressie maakt. Kijk, iedere progressie is progressie. Ook al val je in een week maar 0,1 kilo af. Je bent afgevallen. Er is 0,1 kilo af. Weet je, je moet niet gaan stressen om... stel je hebt bijvoorbeeld voor jezelf een doel gesteld. Dus die 2 kilo bijvoorbeeld per maand. En het is aan het eind van de maand is het er niet af. Ben je bijvoorbeeld maar 1,5 kilo ben je bijvoorbeeld maar 1,5 kilo afgevallen. Kan gebeuren. Kan allemaal gebeuren. Je hebt geen... Kijk, als je gezond eet, genoeg sport, genoeg slaapt, dan moet het gewoon goed gaan. Maar je lichaam is je lichaam. Er kan ook stress meespelen. Er kunnen nieuwe dingen in je leven komen. Waardoor je hele lichaam waardoor je hele lichaam daarop reageert. Waardoor je hele lichaam daarop reageert. En dat zijn gewoon dingen die, ja, die je misschien onbewust doet. En dat kan allemaal effect hebben op je progressie. Dus stel je bent niet afgevallen. Ga niet in zak en as zitten. Geef niet op. Want als je gaat opgeven, kun je weer helemaal opnieuw beginnen. Dan, als je eenmaal stopt, als je een week stopt, stop je 2 weken. Als je 2 weken stopt, stop je 3 weken. Uiteindelijk stop je een maand, stop je weer een maand, stop je nog een maand, stop je een jaar. En dan aan het eind van dit jaar, aan het eind van het nieuwe jaar, ga je weer denken van ja, ik moet weer afvallen, want vorig jaar is niet gelukt. Dat gaat dit jaar niet gebeuren. In 2018 ga je gewoon je doelen smashen, echt. Het wordt gewoon jouw jaar, jij gaat het gewoon doen. Zorg dus ook gewoon voor, dus naast genoeg en gezond eten, genoeg slapen, genoeg drinken, genoeg rust en ontspanning, dat je ook niet te veel stress hebt in je leven. Stress is echt een killer. Ik heb dit jaar ook geprobeerd om weer droog te trainen, maar er gebeurde zoveel in mijn leven waardoor ik gewoon echt zoiets had van wow, weet je, het was zo overweldigend dat ik gewoon zoiets had van het lukt me gewoon niet. Ik had alleen maar zin in ongezonde dingen en ik kwam ook echt bij no time kwam ik weer 2,5 kilo aan, wat ik echt net was afgevallen. Ja, wat doe ik dan? Ik ging gewoon door met trainen. Ik denk ja, of het nou eraf gaat of niet, ik wil gewoon doortrainen puur ook omdat ik het leuk vind. Maar ook omdat ik niet ga stoppen. Want ik weet dat stoppen gaat het helemaal niet oplossen. En trainen kan er juist voor zorgen dat als je extra stress hebt of als je niet lekker in je vel voelt, dat je het allemaal even lekker weer uit kan gooien en kunt beginnen met een nieuwe schone lei. Dan heb ik nog heel snel 1 bonus tip. Ik weet zeker dat jij je doelen gaat halen als je bij jezelf heel bewust ervoor kiest. Als jij denkt, ik wil dit zo graag, dan lukt het je gewoon. Kijk, mensen kunnen wel zeggen, ik wil graag zo en zoveel kilo afvallen, maar eigenlijk willen ze het niet graag genoeg. Als jij zoiets hebt van, nou, het zou mooi zijn als het zou lukken, dan heb je al een verkeerde instelling. Je wil dit, of je wil het helemaal niet. Het is jouw keus. Er moet iets gebeuren in je leven waardoor jij denkt, dit wordt zo ongemakkelijk. Want ik was zo gefrustreerd om mijn lichaam. Ik vond het zo vreselijk, dat ik echt zoiets had van, zo wil ik niet meer zijn. En dat heeft bij mij de knop omgezet. Waardoor ik er gewoon voor ben gegaan. Dit is niet meer wat ik wou. Ik kon naar de H&M gaan. Maar ik paste niet meer in de broek van maat 42. Nou. En dat was mijn echte turning point. Waarop ik dacht. Dit is niet meer wat ik wil. En dat heeft in mij zo'n vuur aangewakkerd. Dat ik gewoon echt zoiets had van. Dit moet stoppen. Dat ik het echt, echt wou. En dat ik er heel bewust voor heb gekozen. Om deze fitte leefstijl aan te gaan. En nu zijn we bijna 4 jaar verder. Dus. Bam. Ik wil alleen nog eventjes zeggen. Jij kan het ook. Zorg ervoor dat je deze punten gewoon toepast. Mocht je meer tips en advies willen hebben. Ik zet mijn website hier in de description. En ja, ik hoop dat je hier wat aan hebt. En dat je daar motivatie uit kunt halen. Dit zijn de tips die mij heel erg hebben geholpen. En ik hoop dat ze voor jou ook gaan helpen. Heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Als je deze video leuk vond, geef dan even een duimpje omhoog. En ik zou het ook heel erg tof vinden als je wil subscriben op mijn channel. Tot in de volgende Fit Addict video. Doei!